Mijn naam is Jeffrey van CB Drive. We gaan vandaag de touring wassen, omdat hij van de week een wrap krijgt. We gaan de hele auto voorbereiden. Zometeen als alles gewrapt is, spullen in de glascoating. Goede velgen er weer onder. Dit zit ook in de glascoating. Side skirt extension, frontlip. Alles komt er weer op. Nu weer een beetje een saaie basic auto. Maar na de wrap, jongens, gaat het echt weer heel dik uitzien. De auto gaat er net zo dik uitzien. Als deze jongen. Kijk nou even naar mijn ramencoating, jongens. Dit is al top. Geen ruitenwissel meer nodig. Dit gaan we ook op de touring doen. Overal komt glascoating op. Helemaal top. Vandaag zijn we bij DN Customs. We gaan de 335i van CB Drive laten wrappen. Volgende week is hij klaar. Ik denk dat het heel dik gaat worden als je kijkt naar de kleur. Nou, we zijn even langs bij DN Customs en hij heeft al progressie gemaakt, hoor, jongens. Ziet er echt al heel erg dik uit. Hij is inmiddels 3 volledige dagen bezig geweest. Ja, hij gaat echt snel, moet je kijken. Dit gaat toch partij dik worden. Hey, vriend. Nou jongens, zoals jullie zien, Dennis gaat echt onwijs hard. Moet je eens kijken, jongens. Het is toch een tijdje dik. Wat we nog meer aan deze auto gaan doen. Vanavond gaan we even de ramen coaten. Uiteindelijk komt er nog een glascoating op. Dat gaan we ook hier doen. Kijk even naar deze ruimte. Dit is natuurlijk top. Deze kunnen we mooi benutten om de glascoating toe te voegen. Wat gaan we er nu op smeren? Drexler glascoat. Geen ruitenwissers meer nodig. Lampen gaan mee in de coating. Spiegels. Alle ruiten. We gaan eerst nog even achterop. Wat moois plakken, daarna de coating overheen, want het gaat niet meer plakken hierna. Nou jongens, schiet al lekker op bij DN Customs. We zijn in goed gezelschap. Ziet er echt heel tof uit al. Van de week gaan we in de glascoating zetten. Andere velgen gaan erop. Sideskirt extensions komen erop. Frontlip. Diffuser. Hier ligt het. Gaan we van de week monteren. Nou, hoe komen wij bij DN Customs? Hij maakt onze stickers voor in de goodie bag.
stickers voor op de ramen. Wil jij je auto laten rappen? Misschien kunnen we wat regelen. Stuur een berichtje. Er zijn maar weinig mensen die hetzelfde resultaat kunnen afleveren. Dit is echt wel heel tof. Je bent je auto een week kwijt. Afhankelijk van de grootte natuurlijk. Hey vriend. Welkom bij een nieuwe vlog. We gaan vandaag de 335i afmaken. Nou, het is nu zaterdag. De auto staat in nu een kleine week. Wat we vanavond gaan doen. We gaan dakpaleisten in de glascoating zetten. Grotendeels van de wrap gaat al in de glascoating vanavond. We hebben de velgen meegenomen, de diffuser, frontlip, alles wat er omheen hoort. Hebben we meegenomen, helemaal monteren. Als die glascoating droog is, is hij morgen klaar. Dat is helemaal top. En wat Dennis nog even heeft geregeld. Voorbumper was niet helemaal goed. Is opnieuw gespoten, behandeld. Uiteindelijk wordt de kentekenplaat vastgezet met magneten. Nou, dit is hoe de auto er nu bij staat. En zo blij is Nick dat zijn auto rood is. Nou, we gaan nu de wrap afnemen, klaar om in de glascoating te zetten. Dat doen we met Nanolex EX, oppervlaktereiniger. Daarna kan die coating er mooi op. Nick is al lekker bezig. Nou, ik heb Nick even een spoedcursus glascoating gegeven. Dak wordt nu in de glascoating gezet. Wordt echt een stuk mooier zwart, net helemaal gepolijst. Het gaat weer heel dik worden hoor. Dennis daar, kijk maar even. Hier is de stripjes aan het digromen. Ze worden weer mooi zwart en strak natuurlijk. En we zijn nu bezig met de glascoating en het wordt super dik. Moet je maar eens even kijken van dichtbij. Ik vind het wel mooi dit. De auto zit nu helemaal in de glascoating. We zijn er een paar uurtjes mee bezig geweest. De kleur rood komt echt beter terug. We zijn dik tevreden met het resultaat. Het is nu zondagmiddag. We gaan vandaag de auto afronden. Nick ligt al onder de auto. Side skirt extensies komen erop. Het staat heel dik al. We laten Dennis even alleen met de voorbumper. Kijken wat er is gebeurd. Hoppatee. Zit erop. Hey Nick, hoe blij ben je met je bumper? Ja, heel blij. Dennis heeft heel goed zijn best gedaan, jongens. Kijk eens even naar die bumper. Dit is wel even een partijtje vet, hoor. Nou, als jullie dus ook een dikke rap willen, dit is je man. Dit is de man. Dit is de man. Hij zit op de grond en doet zijn werk hartstikke goed. Nou, zoals jullie hierachter kunnen zien, wij ronden de auto nog even af. Zometeen in de video reveal hoe dit allemaal is geworden. Nou jongens, vandaag is de grote dag. We mogen eindelijk de 335 hier ophalen bij Dennis. Van DN Customs. Het is prachtig geworden, jongens. Echt, moet je kijken. Komt ie, hè? Ik heb hem even meegenomen voor de video. Even leuke beelden maken voor straks. Nou, dit is toch een partijke sexy, jongens. Moet je kijken. Hoppatee. Dit is toch niet normaal. We'll be right back.
Nou, dat was hem dan, jongens. Dikke video over de rap bij DN Customs. Abonneer op ons kanaal. Geef een duimpje omhoog. Neem contact op met ons als jij ook zo'n dikke rap wil. Dit is echt wel heel erg dik. Er gaat nog iets tofs aankomen, want ik heb de M3 fenders gekocht met de inlaten. Dennis gaat zo over 2 weken hopelijk rappen, dus deze wordt nog vernieuwd. En dan is het hele plaatje compleet, denk ik. Dit is Dennis van DN Customs. Hij heeft de hele auto gerapt. Het is super tof geworden. Hij vertelt even wat hij allemaal heeft gedaan. Samen met Nick besproken om dit lijntje mee te pakken. Mooi met snijtape afgewerkt, zoals je kan zien. Verder gaan we misschien nog de lamp tinten, maar dat is iets voor in de toekomst. En Bosch sticker erop, zodat hij niet heel erg opvalt, maar wel gewoon lekker in beeld komt, zeg maar. Ook hebben we de strips gedigroomd opnieuw, omdat deze beschadigd raakte tijdens het wrappen. En helaas laten we daarom de verf los, dus we hebben samen besloten om deze ook gewoon te digromen helemaal. De greepjes uiteraard, spiegels hebben we zwart gelaten, voor het mooie effect van het zwarte, om dat eruit te laten komen. Dan gaan we naar de voorkant toe. Ik heb hem eerst helemaal vlak gemaakt, maar toen bleek helaas dat er een aantal dingetjes mis waren met de bumper, waaronder dat de lak op de bumpers losliet. Dus dat was heel jammer. Nick heeft de bumper even weggebracht. We hebben hem gecleaned, zoals je kan zien. Geen kentekenplaat meer op. Mooie details in zwart hier zo. En al met al is het resultaat prachtig, zeg ik zelf. Je moet gewoon naar de meeting van CBedrijf komen en dan kun je het gewoon real life zien. Juist. Dat is nog makkelijker.